Wij maken recreatiewenningen, bij ons in de fabriek helemaal klaar. Plug and play, alles zit erin, badkamer, keuken, neem het maar op. En daardoor wij mooi binnen door, hebben we de beste omstandigheden. We hebben geen last van weerinvloeden en neem het maar op. Dus we kunnen altijd ontwerken, we hebben geen last van meer waar. Dat brengt wel één groot nadeel mee, zeg maar. Ons product gaat dus helemaal aan naar de locatie toe. Nou, je moet het dus in hard water. En dat was nog best wel even een dingetje, want op het vakantiepark weer net zo volle plak. Dus toen hebben we besloten om het huisje over het water een stukje te varen, zodat we het bereiken konden. Nou ja, dat hier wat haken en ogen, zoals ik al zei, maar we hadden uiteindelijk oprijden. We hadden de man van Cupers Water en Wegenbouw uit Dokkum, die had voor ons de boel hennenvaart. En we hadden een nauwe samenwerking met de man van KTF uit Haas. En die had voor ons het transport regelen en de huiswerkzaamheden. En dat is mooi soepel voor ons.